Julian Barnes, de man in de rode mantel. Deze man in de rode mantel is de arts Potsie. Het boek bedoelt een soort biografie te zijn van deze meneer Eduard Potsie. Maar in werkelijkheid is het helemaal geen biografie. Het is een interessant, leuk boek over de tijd van Potsie, de mensen rondom Potsie, de mensen in zijn omgeving, de kunstenaars in zijn omgeving, de verdiensten van Potsie voor het ziekenhuiswezen in Frankrijk. Potsie heeft allerlei nieuwe elementen geïntroduceerd, heeft de chirurgie verfijnd, heeft gezorgd dat er veel hygiënische omstandigheden waren in de hospitalen en heeft dat allemaal moeten bekopen met de dood, want een van zijn ontevreden patiënten die hij niet af kon helpen van zijn impotentie heeft hem doodgeschoten. Op zichzelf een prachtig onderwerp voor een boek, maar ik vind het toch een beetje rommelig geworden, want ja, al die mensen om Potsie heen die behandeld worden, dat vind ik, er zit geen duidelijke lijn in. Het is allemaal een beetje ad hoc bij elkaar geschreven. Wel heel leuk, zeer onderhoudend. Een feest om te lezen, dat vind ik weer wel. Maar het is te rommelig. Het is niet evenwichtig van opbouw. Het is jammer dat het niet meer geconcentreerd is op die Potsie zelf en dat er zoveel andere personen in voorkomen. Een van de belangrijkste personen die hij ook behandelt is Robert de Montesquieu. Dat is op zichzelf wel een heel interessante figuur, want dat is de man die model heeft gestaan voor Baron Charlus in A la recherche du temps perdu van Marcel Proust. Daar komt die Robert de Montesquieu als die Baron Charles er niet zo best in af. En dat vindt Julian Barnes eigenlijk onterecht. En dat probeert hij recht te zetten. Maar dat gaat dan wel ten koste van Marcel Proust. Wat ik eerlijk gezegd jammer vind. Die komt er niet zo best uit in dit boek. Ja, een gemiste kans eigenlijk. Ofschoon het heel onderhoudend is.